gelukkig maar even van komende maandje 12 uur middags weer onze gasten ontvangen. Voor de terrassen betekent dat het vrij eenvoudig is in die zin. Daar heb je wat meer vrijheid. Voor binnen is dat correct even wat oors. Dat betekent dat wij onze gasten bij de deur ontvangen. We vregen ze dat ze klachten horen hadden al rond een periode. De hond moet wasken worden en dat moet eigenlijk het hele bezoek gebeuren. Meestal worden even naar tafel gebracht. Die moet eigenlijk proberen zo vol mogelijk aan tafel te blowen. Natuurlijk kunnen ze even naar de wc. En zo vol mogelijk afstand van elkaar te houden. En zo proberen wij onze gasten toch een beetje de beleving te aan die ze voor de corona eigenlijk ook hadden. En hoe dat echt uitpakt, dat zijn wij varen moeten. We proberen u zo goed mogelijk voor te bereiden. We proberen looproutes te creëren. Met stickers duidelijk aan te gaan wat wij van de gast verwachten en wat die van u verwacht je mij. En de praktijk zal het ook uitwijzen met de komende periode van hoe gaat dit werken en wat is wel prettig, wat is net prettig. Ik kan me voorstellen dat er een groep is die wat terughoudender is en misschien even een afwasing geeft van hoe werkt dat nou eigenlijk in die horeca? Kan ik daar mijn prettig gevoel heen? En ik denk aan u is de taak om te zorgen dat we dat zo vol mogelijk faciliteren kunnen. En meestal kun je van tevoren een plakje reserveren, dat wordt eigenlijk ook vregen, maar dat betekent net dat je net gewoon deel komen kennen. Ik onderdoor, maar je gewoon deel komen, kun je vragen dat er plak is en als dat er is, dan kunnen we je gewoon aan een tafeltje deel zetten. Dus ik hoop dat mensen gewoon ons direct in vertrouwen dat wij onze zaakjes voor elkaar hebben en een prettige omgeving creëert om wel lekker uit eten te gaan of een borreltje te drinken of een bakje koffie. En dat we samen eigenlijk proberen dat honden in vorm te gaan. En nog net alles is helemaal duidelijk. Inmiddels is wel duidelijk dat huishoudens eigenlijk geen 1,5 meter afstand hoeven te houden. Er is ook sprake van dat het misschien voor gewoon 2 willekeurige personen geldt. Dus dat die echt bij elkaar aan tafel zitten maaien. We wachten nog even af. Het goed schrijven daar waanzinnig meer over vanuit de veiligheidsregio wat precies nou de regels worden. De aanronde tijd gaan ze echt net stilzitten. We gaan van alles met eigenlijk. We zijn aan het verbouwen geweest. We hebben nog wat dingen gepland staan qua verbouwing. Konden we gelukkig wat naar voren halen. We gaan het pandboeten om helemaal verven. Dus het zit weer helemaal mooi in de kleur. En we gaan aanhalen en bezorgen dienen. We gaan een heel leuk hutje voor de zaak Delzet, wat toch wel een hoop bekijks loopt. Wij meestal even een bakje koffie aanhalen kennen of even een lunch. Maar ook het jongens eten. En dat hebben we in Dokkum bezwaren, maar ook wel in de omkrieten. En dat is toch wel heel erg leuk. Zo hou je wat contact met de gasten. Voor de medewerkers is het leuk, want ze blowen toch aan het werk en ze zien elkaar nog even. Dus wij hadden ons wel heel goed verdienen. Maar we willen wel graag weer terug naar het normale. Dat zou toch wel heel fijn zijn.